Aangehouden vrouw nu verdacht van moord op Ischelle. Het is vrijdag 12 februari. Dit is Zeeland Nu. Gevonden sporen wijzen op misdrijf. BOA's controleren op veilige afstand. En 3 maanden voorwaardelijk geëist voor verduistering. Goedenavond. Politie en justitie verdenken een aangehouden 44-jarige vrouw uit Aardenburg van moord op Ischelle van de Velde uit Oostburg. Het lichaam van Ischelle is nog niet gevonden, maar politie en justitie achten de kans heel klein dat ze nog in leven is. Dinsdag werd de vrouw aangehouden en was er na 8 weken een doorbraak in de zaak. De 44-jarige verdachte is een bekende van Ischelle. Haar winkel is in dezelfde straat en in die winkel vond de politie aanwijzingen. Dinsdag hadden we het idee dat ze wederrechtelijk van haar vrijheid zou hebben beroofd. Maar we hebben in de winkel allerlei sporen aangetroffen die wijzen op een misdrijf. Dus vandaar dat er nu de verdenking verzwaard is naar moord. Bij de winkel van Ischelle werden vanmiddag bloemen neergelegd. Iedereen leeft mee met de familie van Ischelle en de schok is in Oostburg groot. En daarmee doet velen. Ja. Doet velen. Ja. Dat is natuurlijk ook maar een dorp hier, hè? Ja, Dus en ja, dat dan, doet velen met de mensen, hoor. Ja, iedereen is ermee bezig. Ja. Ja. Het nieuws van vandaag komt bij de familie keihard binnen. Dat laat de woordvoerder van de familie van Ischelle weten. Maar de belangrijkste vraag, daar hebben ze nog geen antwoord op. Want waar is Ischelle op dit moment? Het antwoord op die vraag hebben politie en justitie nog niet, maar ze achten de kans heel klein dat Ischelle nog in leven is. Een zonnetje en snijdende wind in je gezicht. Schaatsliefhebbers genieten deze dagen met volle teugen van het natuurijs in onze provincie. Toch blijft ook op het ijs afstand houden belangrijk. Mensen moeten wel kunnen genieten. Hier en daar zie je wel 2 à 3 mensen bij elkaar komen, maar wel met voldoende afstand. We kijken hoe de ijs is, zeg maar. Is het veilig voor mensen om hier te kunnen schaatsen? We spreken ook mensen aan. Ja, want dat is ook belangrijk, hè? Dat ze mensen ook een beetje van elkaar afstand houden en dat ze rekening mee wordt houden. Het is helemaal niet te druk, er wordt keurig afstand gehouden. Nou, jullie houden net gewoon zo voldoende afstand van elkaar, zo te zien. Ik denk dat het een hele goede uitlaatklep is voor de mensen, dat hebben ze echt nodig. Ik had het ook nodig, ja. We hebben het allemaal wel een beetje nodig, denk ik. Het is wel lekker frisse lucht, lekker buiten zijn. Hebben jullie ervan genoten? Ja, heerlijk. Oké. Ja. Oké. Hey, fijn dag verder. Het was goed ijs. Maar Zeeuwse ziekenhuizen waarschuwen mensen die dit weekend het ijs willen opgaan. Wees extra voorzichtig. Want de eerste hulpafdelingen van de ziekenhuizen hebben het de laatste dagen druk met botbreuken. Volgens het ADRZ gaat het om tientallen gewonden per dag. Mensen melden zich vooral met gebroken polsen of enkels. En de medewerkers hebben het al druk vanwege het coronavirus. En door de pandemie moeten mensen ook nog eens een keer op een andere manier behandeld worden. De havens van Antwerpen en Zeebrugge gaan met elkaar fuseren. En daarmee worden ze samen na Rotterdam de grootste haven van Europa. Tussen Antwerpen en Zeebrugge liggen de havens van North Seaport in Zeeland en Gent. Maar volgens North Seaport is de nieuwe fusiehaven geen bedreiging voor Zeeland en Gent. Want Antwerpen is een typische containerhaven. Zeebrugge richt zich op de aan- en afvoer van auto's. En terwijl North Seaport zich juist richt op andere zaken, zoals losse goederen en losse grondstoffen. Op de A58 bij Oost-Soeburg is vannacht een auto de vangrail ingereden en daarna over de kop geslagen. De bestuurder is gewond naar het ziekenhuis gebracht. De snelweg tussen Middelburg en Vlissingen was daarna uren afgesloten vanwege bergings- en opruimwerkzaamheden. Chinese-Indische restaurants zoals deze in Vlissingen behoren voortaan tot het immaterieel erfgoed van Nederland. Net zoals bijvoorbeeld ringrijden en de Elfstedentocht. Het gaat om restaurants die vaak al van generatie op generatie in ons land zijn overgedragen. Ze maken onderdeel uit van onze cultuur, want ze zijn de afgelopen decennia qua smaak totaal vernederlandst. Ja, dat klopt. Het is heel erg verwesterd. Het is vooral veel zoeter gemaakt. Veel met sausjes en dingetjes erbij. Wat hun eigenlijk niet eten. Het is, in de Chinese keuken is het
toch wel meer naar smaak. En in Nederland is het meer met sausjes en lekker zoet. 3 maanden cel voorwaardelijk. Dat is de strafeis van het Openbaar Ministerie voor 2 mensen die verdacht worden van verduistering en valsheid in geschriften. Het zijn de ondernemers achter het inmiddels failliete uitvaartzorg Memoriam Walcheren, dat bijna 6 jaar geleden in opspraak kwam. In mei 2015 bracht Omroep Zeeland het verhaal naar buiten dat nabestaanden zich opgelicht voelden door het tweetal ondernemers van uitvaartzorg Memoriam Walcheren. De nabestaanden kochten bij de ondernemers een totaalpakket voor de uitvaart van een dierbare. De ondernemers betaalden van dat geld vervolgens niet alle rekeningen, maar zetten wel het adres van de nabestaanden op de facturen. Die kregen daardoor met aanmaningen en deurwaarders te maken. Ook blijken de ondernemers handtekeningen van nabestaanden te hebben geïmiteerd. Nu, bijna 5 jaar later, kijkt de rechtbank in Middelburg naar de zaak. Ja, ik ga erover verder praten met Niels Schuurbeers. Niels, jij volgt deze zaak. Ja, allereerst, 2015 speelt deze zaak. We zijn in 2021. Waarom duurde het zo lang voordat het voor de rechter kwam? Nou, dat heeft meerdere redenen. Op de eerste plaats zitten de verdachten niet in voorarrest. Als je in voorarrest zit, dan zie je iedere 3 maanden je rechters en komt er iets meer vaart in zo'n zaak. Tweede reden is dat het hier om een verduisteringszaak gaat. En er is maar beperkte zittingstijd in de rechtbank. En dan gaan zaken zoals moorden, dodelijke verkeersongelukken, geweldsmisdrijven, zedendelicten, die gaan dan voor. En dan komt dit dus onder op de stapel te liggen. Maar goed, 6 jaar is wel heel lang, hè? Dat is wel heel lang, dat maak je niet vaak mee. 3 maanden voorwaardelijk, zegt het Openbaar Ministerie. Waarom komt het Openbaar Ministerie tot deze eis? Omdat de strafbare feiten wat het Openbaar Ministerie betreft bewezen zijn. Ik zal er 2 uitlichten. De valsheid in geschriften. De verdachten hebben vandaag ook in de rechtbank toegegeven dat ze meerdere malen handtekeningen van nabestaanden hebben geïmiteerd op de papieren. En dat mag gewoon niet. Daar moet een handtekening van een nabestaande staan. En ook de verduistering. Het ene gat werd met het andere gedicht in dit bedrijf. Als iemand daar betaalde voor een uitvaart, mocht met dat geld niet nog de schulden van een andere uitvaart worden betaald. Dat is verduistering. Dus zegt de officier dat moet bestraft worden. Maar hij houdt er ook rekening mee dat het lang geleden is. Dat de mensen al lang geleden hebben van wat ze toen hebben gedaan. En vraagt daarom alleen een voorwaardelijke straf. Ja, en failliet zijn gegaan inderdaad. Want wat zegt de verdediging van die eis? Die vragen om vrijspraak. Die zeggen dat zelfs als de verdachten strafbare feiten hebben gepleegd, dat ze dat niet met kwade opzet hebben gedaan. Zo'n handtekening bijvoorbeeld nagedaan van een nabestaande hebben ze alleen maar gedaan, zo zegt de verdediging, om het proces maar op tempo te krijgen. Ja. Precies, zodat zo'n uitvaart plaats kan vinden. En zegt ook dat mede door de publicaties van Omroep Zeeland in 2015... dat de verdachten al meer dan genoeg hebben geleden. En vraagt dus om vrijspraak. Over 2 weken weten we wat de rechtbank ervan vindt, want dan is de uitspraak. Niels, dankjewel. Ja, de liefhebber kijkt er ieder jaar maanden naar uit. Carnaval. Maar ja, door corona zijn alle optochten in Zeeland afgelast. En wordt er ook nergens de Polonaise gelopen. En in 's Heerenhoek, daar staat verslaggever Erik Holm. Erik, ondanks dus dat carnaval 2021 niet doorgaat, is de naam van 's Heerenhoek voor de komende dagen toch veranderd in Perenhat, hè? Ja hoor, het dorp heet gewoon weer dit jaar 4 dagen lang het Perenhat. Dat heeft er natuurlijk mee te maken dat ieder jaar hier carnaval wordt gevierd. En het is zelfs zo gewoon dat de sleutel officieel is overhandigd aan Prins Carnaval, oftewel Prins Richard. Prins Richard, doet het pijn dit jaar? Het doet heel veel pijn. Niet alleen voor mij, maar voor mijn complete gevolg, de stichting en het hele dorp en de hele samenleving doet het pijn. Ja, en op zondag altijd de grote optocht en die gaat niet door. Die gaat sowieso niet door. Niet alleen hier, maar ook in de omringende dorpen gaat dat niet door. En dat is gewoon verschrikkelijk jammer. Nou ja, niet alleen hier in het Perenhat gaat de optocht niet door. Ook in Bertekoppenstad, oftewel Sas van Gent, geen optocht dit jaar. Maar dat betekent niet dat er niet gebouwd kan worden. Enorm jammer. Maar we begrijpen het wel. Dat staat als een paal boven water. Maar ja, we zijn ventjes en we bouwen gewoon door. De reden hiervoor heeft te maken met het sociale aspect van de club. We zijn een vriendenploeg en vriendschap moet je onderhouden. En vandaar hebben we gemeend van wij bouwen door.
We hebben als regel hier in de club dat je 1 keer in de week komt bouwen. En dan zie je elkaar niet allemaal tegelijk, maar je ziet elkaar regelmatig. En we merken ook na zoveel maanden dat het goed is voor de mensen en ook goed voor de ploeg. Er wordt natuurlijk wel rekening gehouden met alle maatregelen die gelden. We hebben een heel coronaprotocol. Is wel moeilijk om het zo maar te zeggen. Maar we hebben ook een appgroep waar je bijhouden van goh, wie is er die avond? Ik vind het te druk, ik kom niet. Duidelijk afgesproken met alle leden van tevoren van kijk, heb je symptomen die allemaal voorbij komen de laatste tijd, ja, dan kom je niet. Er wordt echt heel serieus naar gekeken. En ja, we moeten het afkloppen, maar tot op heden gaat het gewoon enorm goed binnen onze ploeg. Ja, en in Sasvergent proberen ze er blijkbaar dus toch nog het beste van te maken. Terug naar Erik in 's Heerenhoek. Ik kan me voorstellen, Erik, dat ze dat in 's Heerenhoek ook proberen. Maar ja, die plaats staat echt bekend om het carnaval in Zeeland, hè? Ja, niet alleen natuurlijk hier in 's Heerenhoek, maar ook Kwadendamme. Eigenlijk Zuid-Beveland, daar wordt over het algemeen carnaval gevierd. Aan deze kant van de Westerschelde. Ja, en dit jaar dus niet. Dit jaar dus geen carnaval. Wat betekent dit nu voor het dorp 's Heerenhoek? Nou, dit betekent voor het dorp 's Heerenhoek natuurlijk, het is geen mini-rampje, want er zijn veel ergere dingen in de wereld. Het is heel erg jammer dat carnaval niet door kan gaan. Voor de ondernemers, het dorp, het inwonersaantal verdubbeld. De bakker moet hier meer brood bakken, de supermarkt heeft meer omzet. De cafés die draaien volle bak. Het is gewoon een leuk beleg voor heel het jaar eigenlijk. En dat geldt eigenlijk voor heel de zak van Zuid-Beveland. Maar ook de binding die het geeft, het carnaval tussen de vriendengroepen, is enorm jammer. Betekent het nu dat er helemaal geen activiteiten plaatsvinden? Nee, want carnaval is zeker meer dan alleen bier drinken. Er zijn diverse activiteiten toch van het weekend. Wat mocht, daar hebben we als stichting naar gekeken om dat wel te organiseren. Er zijn kleurwedstrijden, we gaan mooi versierde huis, mooi versierde straat. Het dorp ziet er geweldig uit. Digitaal sleuteloverhandiging, maandagavond digitaal afsluiten. We proberen er alles van te maken wat mogelijk is. Veel plezier. En dankjewel. Hier in Parengat, Prins Richard, die waakt over het dorp. Samen met zijn complete gevolg. Erik Holm en Prins Richard, dank je wel. En dan rijden ze. Ja, met de zon erbij was het vandaag eigenlijk heerlijk schaatsweer. Ook al bleef het de hele dag onder nul. En door de oostenwind kon er ook gezeild worden op het ijs. Vannacht vriest het in Zeeland tot wel -9 graden. Vanaf zondag, ja, dan volgt er, wordt gezegd, dooiweer. En met vanaf maandag ook een toenemende kans op regen. En natuurlijk is het nog steeds de vraag, hoe gaan we om met die kou? Je pakt de sok, die hou je een beetje open. En dan schep je met een lepel rijst in de sok. En dan heb je onder in de sok een bolletje rijst. En die bolletjes verwarm je in de magnetron. Oh, nou, het is echt warm. Het ruikt wel heel erg naar rijst, dus dat moet je niet erg vinden. Maar als jij dus warme handen wil, dan moet je dit gebruiken. Je kunt er lekker in knijpen en het zorgt ervoor dat je vingers warm worden. Een hack die werkt. Nou, we gaan het proberen. Tot zover deze Zeeland Nu. Morgen weer een nieuwe Zeeland Nu, dan ook met het weekoverzicht. En ik zou zeggen alvast een heel fijn weekend, schaatsweekend misschien. En graag tot morgen.